Shoutout to everyone from Brabant. Tussen haakjes, Noord-Brabant. Rob. Stunt made Rob, with the color pattern of the Brabant Rob, flag. Rob, je moet dit even vertalen. Mensen uit Brabant kunnen geen Engels, toch? Shoutout naar iedereen uit Brabant. Tussen haakjes, Noord-Brabant. Nee, zo zeg je dat niet. Zo zeg je dat niet. Kleurpatroon van Brabant, kut. Zo zeg je dat niet. Ken de groeten krijgen uit Brabant, iedereen. Iedereen. Is snackbar. Iedereen. Dames en heren, welkom bij een nieuwe GTA video. We zijn vandaag bij de bank zitten en we spelen een vette Brabant race. Is het alleen race 1 zo Brabant of alle drie? Ja, alleen eigenlijk, race 1 is eigenlijk is elke race van Max Verstappen een Brabant race. Want iedereen in Brabant is snijpen een ziekte. Max Verstappen die komt helemaal niet uit Brabant. Maar dat maakt niet uit. Nee, ik zeg toch ook, iedereen uit Brabant kijkt die. Ja, Limburg ook, Noord-Brabant, Noord-Holland ook, Zuid-Holland, waar komt Mattie dat vanuit? Dat is gewoon een Limbabiaanse inwoner. Hé jongen, niet tegen mij aan. Nee! Limbabiaanse inwoner. Maar Rob, even, waarom zou je mij beuken? Ja, per ongeluk. Hey, Roel! Kut! Boom! Nee! Wie ging er langs die weg af? Was ja, ik. En ik! Ja, ik weer. Tieft op. Ja, sorry, ik kan hier niks aan doen. Boom! Nee! Waarom zijn jullie allebei groen ook? Ja, ik ben toch altijd groen? Ik ben er altijd groen! Jij moet ook altijd groen hebben! Oké, nou, dan kies ik volgende keer. Zo, wat is dat liedje dat zo dramatisch met saxofoon gespeeld wordt? Ik weet niet, maar ik ken wel iemand die heel goed saxofoon... Ik ken wel iemand die heel goed saxofoon kan spelen. Dat ken ik ook, ja. Ik ken die door! Dan ging je bijna goed. Ja, dat scheelt niet veel. Oh, ik mis een checkpoint! Ik liet er hier ook overheen. Ik weet niet wat die Roel ook aan het doen is. Ik probeer die radio uit te zetten, maar daarvoor, heb, daarvoor heb je rechter stick nodig. Oh kut, ik ga naar beneden. Nou jongen, ik donder snel weer langs de checkpoint. Ik wil ook even mijn radio uitzetten voor de kijkers thuis. Maar dat kost me altijd een checkpoint. Irritant. Dat kost me altijd een checkpoint. Ja precies, nou dat had ik dus ook. In Brabant telt iedereen mee. Ja. Nee! Roel! Roel! Nee! Wat doet die Roel nou? Roel! Ik verlies! Wat doet die Raoul? Wat doet die Raoul nou? Hé, hey, maar ik heb alleen. Ik weet dat ze zulke berg hadden in Brabant, maar kan ook aan mij liggen. Ja, nee. Dus de Brabantse Vesuvius. Ik ben er! Eet café de Vesuvius. Brabantse hoeren zijn vies. Godver! Zo, daar gaat hij! Ja. Kotsen naar Pies! Waarom eigenlijk? Wie heeft dat verzonnen? Ja, dat is gewoon een feit. Ja. Jullie hebben allemaal nooit zich niet wassen. Oh, dit ging goed, jongens. Jullie hebben allemaal nooit eens een keer een vies Brabants hoertje gedaan, dus ik vind niet eerlijk dat jullie dit zeggen. Nou, oh, daar ligt er nog één. Waarom lig jij daar? Jij blijft ook liggen. Zodat Nee, Milo, wat doe jij? Stop doen, noem. Ik lach daar zodat Koen even in kon halen. Ja, ik ben als eerste. Lekker. Oké, kom op. Don't fuck it up nou, Mr. Roppie. Oh nee, er rijdt gewoon iemand voor me. Lol. Tering, tyfus. Nee, je hebt slipstream hier, dat is niet chill. Oh, viel je? Nee, ja, wel. Wel? Oh, yes. Kut! Ik heb hem gehaald in één keer, kom op! Nee, hou je back. Yes, even. Let's go. Hou je back. Kom op! Is this possible? DNF. Nee! Ik ben weer gevallen. Kom op, Koen. Don't fuck it up. Hij gaat het sowieso verneuken. Oh ja! Ja! Nee. Yes! I did it! Zijn eerste race ooit. Kan ik in de titel zetten? Ja! Oh, er glijdt iemand hier vanaf. Kut, sorry. Oh, ik ook. Hoor, begin je helemaal opnieuw? Hou je back. Nee, je had tussendoor eens een checkpoint, man. Ja, weet ik, maar dan begin je helemaal opnieuw. Oh, dat is vrij fucked up. Die checkpoint is ook in de lucht. Dus die kan daar ook niet spannen, zeg maar. Fucked up. Oh, in dat geval ga je misschien wel DNF krijgen. En ook lekker incasseren ook. Incasseren. Maar jullie hebben hem ook niet, toch? Ik ben er wel, ik ben er al. Ik rijd twee seconden achterop. Ik ben nu gefinished. Jullie zijn echt kouloos. Ik heb vooral gezorgd dat Koen een winnen heeft. Dat vind ik vooral. Ja, thanks man, bro. Nou, Koen, oprecht respect, hoor. Ja, dankjewel, jongens. Dankjewel. Maar goed gedaan ook, want je had hem in één keer, dus ook verdiend. Ja, inderdaad. Ja, we kunnen er wel weer allemaal omheen draaien en je afvallen, zoals jij altijd bij ons doet. Maar nee. Zo zijn wij niet. Nee. Nee. Maar Rob, jij moet ook afvallen. Dus bij jou is het logisch. Als we straks nou een avondklok hebben, mag jij nog wel rijden naar iemand om te neuken? Nee. Je mag toch werkverkeer toch wel? Ja, als diegene een hoer is, mag het wel. Maar als het gewoon je vriendin is, dan mag het niet.
En als het nou beide is. Ja, leuk. Ik wist dat ik er ook. Nou, die komt er zeker in. Ja, hè. Schat, als je dit kijkt. Lijkt mij sterk, maar het kan. Je kijkt een GTA-video. Het lijkt mij sterk, maar kan gebeuren. Nou, dan gaan we weer face to ramp. Nee, dit is geen Brabant race meer, dus normaal praten nu. Oh nee. Kijk dat ook doen. De face to ramp. Jongens, let op. Je moet naar achter. Wie is er nou rood? Je moet naar achter. Wie is er nou rood? Je moet naar achter! Oh, waarom luistert niemand? Ja, omdat jij echt fucking grappige gast bent, want Ik wil Milo. Oh, dit is zo'n point-to-point race. Ik vind het lullig als wij aan het begin... Dit is een point-to-point race. Wat is dit? Een point-to-point race? Ja, volgens mij wel. Even een Milo beuk in de lucht. Ja, je ziet van die rode punten. Ja, ik zie rode punten. Dat is een point-to-point. Dat is typisch point-to-point, hoor. Nee, dan verander je van vehicle. Ga nou niet hier kutten. Zo! Dikke vette boostwagen. Moet je nu weer terug? Kut. Nee, je moet rechtdoor. Poosje, je moet absoluut rechtdoor. Je moet zo hard mogelijk rechtdoor blijven rijden. Nee, jongens, wat doen jullie nou? Waarom gaan jullie nou terug? Een leuke point-to-point. Leuke. Ja, dit is wel heel leuk, hoor. Een leuke point-to-point. Naar beneden is een aardig grap, hoor. Zwarte kracht. Gewoon hele zware kracht. Er is ook van die zonnig jutte wijven, die vallen ook altijd sneller. Nee. Die vallen als een blok. Dat is body positivity. Dit stopt, nee. Oh, dit is niks. Kom ik iemand tegen onderweg? Ja! Ja, mee! Hé, hey, Hatsi! Oh. Je had het wel mooi, toch? Ja, ik heb een perfecte landing. Nee, ik ontplof! Ik ontplof ze maar in het checkpoint, maar ik heb hem niet. Ah, wat een... Nou. Wat gebeurde daar bij Roel? Even ploffen, dan komen we weer! Hatsiki! Dan gaan we weer! Maar wat gebeurt er met jullie dan, na die botsing? Niks, want ik ben de yeet-auto. Oh, ben je yeet-mobiel? Oh, jullie vliegen over mij heen, dus ik kan je niet yeeten. Ik vlieg ook over het checkpoint. Ja, ik ook. Dankjewel. Alsjeblieft erop. Dankjewel. Als je me nou nog had gebeukt, dan had je mijn checkpoint kunnen laten missen. Maar shout-out naar jou dat ik dat niet heb gedaan. Oh, dit is ook leuk, we zijn ambulance. Ja, nu komen we Milo tegen. Oh, dat is kut natuurlijk. Die heeft ons. Oh? Ik zag dit! Je viel door de map heen! Hoe kan dat? Oh, er zitten gewoon gaten! Ik dacht dat het een glitch was, dat het niet rende. Nee, er zitten gaten in, maar als je dus blijkbaar... Ik voelde net bijna in. Ja, ik viel op het randje, maar ik bleef gelukkig wel. Maar wat zijn jullie voor auto? Ambulance! Oh, ik flikker er ook bijna. Ik ga deze landen! Goed stuitert! Oh! Ik ben er doorheen gejiet! Ik heb een land! Ja! Echt? Ik heb een land! Ja! Boom! Hey, Milo, shout-out naar jou, man, voor de bug. Hey, shout-out naar je moer. Oh, waarom? Hey, ik heb de ambulance licht aangezet. Hey, koetje! Nou, ik word je aan het universum in geniet, dat is niet normaal. Nee! Oh, je bent oh, wat kut! Wat kut, dit was wel vrij kut, Roel. Heb je hem geland, Roel en Koen? Nee. Nee, ik echt op het randje, Oh, echt gedaan. Mooi. Comebackie dit, hoor. Oh, ik ben de Panto. Maar ik, dat vind ik, wel, dat vind ik wel een leuk wagentje, de Panto. Milo, ik ga je yeeten! Mooi, dat kon ook helemaal niet. Dus als jij me had geraakt, dan was ik de lul. Haha! Dat zijn die mijn kaas. Hij was de ambulance C, toch? Ik was die ambulance C, en als ik dan zwaar in zo'n gat val, dan ben ik gewoon dood. Hahaha! Kutzooi, dat kon niet. Je kan ook niet. Wat deed jij nou? Je kan ook niet. Wat deed jij, Roel? Oh! Ik probeerde jou te yeeten, maar dat kan niet. Want als je dan beweegt, dan. Ja. Je kan alleen maar in een rechte lijn rijden hier. Anders val je door die jumps heen. Oh ja, maar als ik terug ga, dan maakt dat niet uit. Ik ging helemaal via de rand rijden. Bro, ik vlieg zo ver weg. Kom ik jullie nog tegen nu, of niet? Want zeg maar, het is niet dat ik nu niet die mobiel heb en dat jullie er vrij graag tegen zouden komen. Maar misschien is dat wel zo. Maar ik ga het niet vertellen. Maar het zou wel kunnen. Misschien ga ik het niet hebben. Aan jouw stem denk ik dus dat je het wel hebt. Nee, ja, maar... Bro, je hebt zie op een gegeven moment... Vliegen? Die, Oh, ja! Nee! Nee! Ik val zelf ook! Ik val zelf ook! Oh, kut, lekker voor sorry. Je. Stink, joh. Nee. Ik val ernaast. Val jij er ook naast? Ja, weet ik niet. Ja, ik denk het wel. Ja, okay. Nee, oh! Nee, niet! Ja, Queen! Ik ben aan het stunten als een soort skateboard met een panto. Het is een kwestie van tijd. Ja, voordat ik ertussen val. Het is een kwestie van geduld. Mooi. Rustig. Heb ik toch een aardig voorsprong als je daarmee opgebouwd? Ja, ik had eigenlijk ook gewoon moeten respannen. Maar dan heb je toch goede vertrouwen, denk je toch van, weet je wat? Oh, Rob. Zo! Nee! Ik zat naar het scorebord te kijken. Zo, je had mijn pan toch aardig weggeveegd, hoor. Zo. Wie had ik? Nee, ik sta tweede, what the fuck? Wie had ik? En? Geland? Ah, nee! Ik weet niet, ik zit nog in de lucht.
Oh, nog steeds. Dat duurt even. Zo, ik ben hier nou ook weer een bulldozer. Nee, weer niet geland. Ja, als je gewoon met die panto is zo klein. Je valt gewoon door zo'n ding heen. Oh nee, wat doe ik? Wat doe Koen, ik? Er goed wat in gebeurt nu? Hier? Huh? Koen, daar komt ie. Nee, Milo, nee! Oh, ik kan landen! Ik ben geland! Nee, ernaast! Nee! Oh-oh. Hey! Land hem. Nou, dit land ik zeker niet. Jawel, misschien wel. Iets naar rechts. Oké, absoluut niet. Absoluut niet. Wat is die panto hier aan het doen? Ja. Ja, maar jij valt ook als je alleen rijdt. Dat is ook alweer een... Ja, met die panto, daar kom je gewoon steeds kut uit. Ik kom gewoon steeds kut uit met die koude panto. Oh, ik ga het halen. Ja, ik heb hem! Nee! Kut! Ja, kut! Ja, daar gaan we. Eerst hem in. Haal je me gewoon in. Daar gaan we. Koen, ik laat... Koen, ga jij links. Ja, nee, ja, ik ben... Nee! Water. Nee! Ik sta nu gewoon gelijk met jullie. Ik sta zelfs achter Roel nu. Ik sta gewoon derde. Nee, je niet. Hey, ik val er precies tussen. Ja. Dat past ook echt op één manier. Ga gedaan, Koen. Dankjewel, jongen. Ik wil zelf ook even het risico niet nemen. Ja. Nee. Kut, ik dacht dat het Koen was. Ik dacht ik laat hem gaan om mezelf niet te nakken. Maar was jij het, kutzo. Nee! Nee! Oh, gelukkig. Heb ik het niet gehaald? Ik heb het niet gehaald. Je raakte me wel, maar... Ik heb het niet gehaald, die koude. Ik ook niet. Nee! Oh, er gebeurt wel iets hier voor mij. Ja, dat ben ik. Oh, dat ben jij. Doei. Ja, tegen mij. Gadver, ben jij er langs op? Ja. Ik sta vierde nu. Koen staat voor me. Ik zou kunnen vliegen. Hoe kan dat? Mooi. Nu komt dus weer die koude, Koen. Nee. Het zijn acht auto's nog, joh. Het zijn er nog fucking veel. Niks aan het handje. Nee. Elke keer bijna bij de finish. Oh, bijna. Nee. Zo dichtbij. Oh, Milo, zo dichtbij. Milo, zei dat serieus, oké? Ja. Maar mij maakt niet uit. Kijk, als ik Milo kan beuken, dan doe ik het. Homo. Ja, maar kun je niet zeggen, Koen. Ik vind dat inderdaad best wel seksistisch. Wow. Als ik Milo kan beuken en ik haal het zelf niet, dan doe ik dat. Een van mijn goede vrienden is homo. Hij heet Rob. Rob. Humor. Ik wilde hem zelf invullen, maar ik dacht, ik gun jou je pleziertje. Wie staat ervoor? Ik. Nee, dat is Milo. Pak hem! Waarom? Elke keer! Nee! Komt er iemand naar beneden? Ik probeer nu al 8 keer achter elkaar met dezezelfde auto dus ik hoop te maken. Komt er iemand naar beneden? Elke keer kom ik zo'n kutbus tegen. Komt er niemand naar beneden? Nee, ik niet. Ah, kutzooi. Nee! Niet oploffen, Koen, alsjeblieft, niet oploffen. Kom iemand tegen. Niet oploffen. Yes! Boom! Mooi. Kan ik nu door? Heb ik het gehaald. Holy. Ben jij Jeepmobiel, Milo? Nee, ik was maar ik weet niet, ik kon het misschien halen, maar ik respawnen, want ik wil Milo gewoon pakken. met die vlammenwerper? Nee, met die... Ja! Oh, lekker! Ik heb hem met vlammen ook nog, perfect. Ladies and gentlemen. Geef mij die yeet, geef mij die perfecte yeet, Koen! Ja! Wat een yeet! Oh, kut! Als ik jou daar even had gebeukt met zo'n... Oh, met zo'n... En ik val precies! Ik zag het! Precies in een gat! Ik zag het! Dit is niet te doen! Je landde er wel echt perfect in dat gat dan. Ja, echt. Laat mij gewoon lekker rusten met dat dikke busje van mij. Gewoon lekker rustig even langs gaan. Busje... Nee! Ook weer Raoul! Van alle mensen die me niet boeien! Die zijn toch al fucking ver achter. Alle mensen die me niet boeien. Allemaal. Hé, maar ik ben die hiermobiel, ik ben er niemand tegengekomen. Dat vind ik echt fucking saai. Besef, Roel, je ligt 5 minuten achter. Dat klopt echt geen tyfus van, dat kan niet. Jawel. 5 minuten! Maar Roel wel, Jawel. Het zou zomaar wel eens kunnen kloppen. Milo. Ik heb een zwaailicht aangezet, dus jullie moeten aan de kant van mij. Daar gaan we. Side by side, kom op Milo, we doen dit! We gaan nu gepakt worden. Eén van de twee gaat gepakt worden, maar wie? Wordt het links of wordt het rechts? Nee, maar het ding is, ik heb nu pas een Jeepmobiel. Dat ga ik niet halen. Nee, Roel! Jij wel! Nee, gelukkig. Oh, kut, ik was achteruit aan het kijken. Crash ik zelf. Dat is niet goed. Maar voor mij wel natuurlijk, want ik ben niet gecrashed. Dat is goed lekker. Oké, Milo. Ik ga nu finishen. Triest. Oh, we hebben hem! Waar zit de finish dan? Oh, hier.
In stilo, dames en heren, pennen neer. Maar dat betekent dat als ik nog één keer Milo raak, dat Milo ook een DNF gaat halen, omdat hij zo ver achter is. Ik haal sowieso een DNF, toch? Kijk of ik exact weer in zo'n gat land. Ja, maar je doet het er gewoon om. Kijk, je mikt er ook op. Milo, Tantu Noob, DNF, haha. Like hier, hoor. Dislike. Dit is echt een hele harde, pure dislike. Zonder na te denken. Zo, Koen. Dit is spannend, hoor. Kom op, Koen. Je kan dit. Hé, Koen, kom aan. Kom op, Koen. Je bent een fucking mannetje, jongen. Kom aan. Fucking mooi dit. Wat goed. Waarom sta ik als enige achter jullie? Het systeem is tegen mij. Let's go, boys. Kan je nog iets speciaals voor die kart? Ik kon geen boost krijgen. Ik weet niet of jullie die wel. Nee, ik had hem ook niet. Nee! Oh! Wie doet daar een wheelie? Wie deed die wheelie? Die kut. Dit is gevoelig dit ding. Holy fuck. What the fuck, man. Zo, je gaat voor mijn gevoel, ga je naar achter sneller dan naar voren. Zo, maar deze dingen zijn fucking gevoelig als je al een uur met die andere auto's aan het racen bent. Wow, ik wil gewoon een beetje sturen. Rustig, jongen. Erik, doe rust. Hé, hey, what the fuck? What the fuck? Hé, je kunt er niet thuis heen. Kut. Nee, ik val. Kom op, Koen. Nee. Kom op, Koen. Ramos. Ga je nou vooraan, Koen? Ja, natuurlijk. Oh, Gadver. Lekker Magic Morata. Je bek, joh. Vieze hond. Maar had jij ook dat je zo gebounced werd op die dingen? Ja, man. Bounce. Zo, het is bounce hoor, dit. Alsof je in de club bent. Zo, bounce in de club. Zoals everybody. Everybody's in de club. Everybody in de club. Shout out naar de king. Dief nou op. Ik ga jullie zien. Nee! Wat is dit? Oh, Koen gaat dit winnen. Nee, ik ben ontploft. Het is heel raar. Huh? Ontploft? Hoe kan je kaart nou ontploffen? Ja, die tank achterop. Waar respawn, hè? Oh, Je moet over straat en dan eronder door. Je moet erop staan, hè? Dat is ook niet waar, je ligt. Hij ligt. Hij zegt het ook nog op zo'n manier dat het wel gewoon zou kunnen of zo. Nou, dat is toch zo? Nee, voor mij niet. Zo. We moeten helemaal nieuw ankers. Beginnen. Ja, ik moest ook helemaal nieuw. Ik moest ook helemaal nieuw beginnen. Dat was fucking kut. Maar ik weet niet meer waar de checkpoint is dan, joh. Op straat. Is echt op straat. Ja. Oh, what the fuck? Dan ben ik dus voor niks gespant. Ja, je moet gewoon die straat oversteken en dan ben je er. Oh ja, maar ik zat wel tussen zo'n vangrail, dus ik denk niet dat ik uit had gekund. Op straat? Hij lult. Doe nou even mee, Koen. Kom op, man. Idiot. Oh, die! Ja, die is op straat inderdaad. Hey, Roelie. Ik zag jou in de lift voor mij gaan. Ik werd daar geglitcht. Ik werd er doorheen geduwd. Ik zat eronder vast. Yo, oh, Rob. Hey, Magic Mowat. Oh! Hey! Dat ging dit goed. Is ziek. Ik zit klem! Nee! Ik ga nog een keer een rondje naar beneden. Ik zie je zo. Het is goed, want op die straat is het volgende checkpoint. Ik zit weer klem! Ik kom die lift niet meer uit! Holy fuck! Mijn wiel glitcht in die lift. Nou, nu ben ik er. Bro, ik kom hier niet omhoog! Ik sta vast! Nee. Nee. Ik verlies. Oh, ik heb helemaal zweet al. Zo, daar gingen we bijna. Iemand viel. Eindelijk. Wie viel er? Ik. Waarom? Ja, oh mijn god, we beginnen weer bij de lift. Moet je dit in één keer halen? Oh, ik stond eerst en begin je bij de lift. Het is ongelooflijk. Checkpoint 5 van 9. Milo, je gaat laatste worden. Nee, ik word laatste. Oh, Milo, je komt met die kart kom je bijna niet omhoog, hè? Ik zit vast. Nee, ik kwam dus niet omhoog. Nee. Ik wacht op Koen. Nee, ik heb hem. Geeft. Ik heb hem, denk ik. Ik ja, wacht op Koen, ik heb hem. Een beuk geeft. Ik Yo, heb Koen, hem. Geef hem even een beuk. Ben jij een beetje. Stond jij daarboven? Ik stond daarboven. Oh, was jij dat? Oh, ik ging veel te hard. Ik dacht ik moet jumpen. Zo, dat achteruit gaan is zo bizar. Ja! Dan ga je achteruit, geef je één keer achteruit gas. Lig je bijna op straat. Laat me wel even langs dan. Ja, maar daar zit wel een checkpoint op straat. Dat is wel het voordeel. Yo, thanks. Ja. Hey, ik kan hier niet door. Nee! Oh ja, ik moest en ik ben niet meer van Rob gewonnen. Nou, ik ging zo goed. Ik zit hier met Roelie, jongen. Die keek op mij dan misschien daar ook wel af. Ja, maar ik ben weer bij de lift. Oh, dus als je gas geeft, moet je, zeg maar, dat heeft tijd nodig om te versnellen. Achteruit. Instant. Nee! Ik val vlak voor het checkpoint! Ik zit vast Oh mijn god. Oh mijn god, ik vind het... Ik ben ook bij de lift. Ik was gewoon in het checkpoint, hè. Nee. Nu ben ik ook weer bij de lift. Nou, ik ben er net weer voor de tweede keer uit. En? En ik rij nu... Nou ja, nu rij ik lekker naar boven en kijk of ik het nu wel haal. Maar daarna, Rob... Ja, daar ben ik nu. Moet je dus omhoog rijden. Ja. Nee! Dat redde ik gewoon niet qua snelheid. Beetje gas. Nou, je kan het beter achteruit nemen met dit ding, denk ik. Oké, je gaat zien. Ik rijd daar nu omhoog. Oh mijn god, ik val weer. Moet ik weer naar de lift. Oh, ik haal dat ook niet. Dat is echt niet normaal. Nee. Oh! Nee!
Wat een rijk jackpot! Ik schreeuw, ja, jullie horen hem helemaal niet. Omdat nee. hij zeg maar niet door de Discord komt, maar ik hoor hem gewoon in het echt. Kijk, maar ik haal dit niet! Oh, thanks. Oh mijn god, door jouw duwtje heb ik het gehaald. Je maar kon het niet halen anders. Ik word helemaal teringgek. Ja, jij duwde maar, daardoor haalde ik het. Ja, ik heb hem. Godverdomme, hoe haal je die jump dan? Ja, gewoon hard gas geven. En dan op een gegeven moment, als je met die kart, zeg maar, niet... Als je draait, dus een soort van verticaal of horizontaal op die weg ligt. Dus met het hoe je het bekijkt. Dan val je, dan heb je meer grip. Dus dan val je niet zo snel. Ja, je moet eerder die draai maken dus. Jezus, is daar achter pas een checkpoint? Nee! Oh, ik had hem bijna. Ik had hem bijna. Dat is wel de laatste checkpoint. Ah, beter. Gadverdamme! Je moet over een hijskraan, dat vind ik moet vet. Zeggen, die rem van die kart is wel goed. Je kan gewoon... Ja joh, ik had net zo'n stoppie. Nou, dan sta je meteen stil ook. Je poppetje, die maakt die ook beweging naar voren. Ja, ik ging zelf volgens mij ook meeremmen. Ga ik straks even terugkijken in de gameplay. Ik maakte zeg maar zelf die beweging ook tijdens het remmen. Beetje als die Call of Duty YouTuber. Ja, die Call of Duty YouTuber die altijd bukt als hij beschoten wordt. Toren. Lekker dit, lekker. Jezus. Jongen, wat gaan zij DNF Rob? Koen, nou, ik donder straal weer langs. Toch niet, ik ga toch niet DNF pakken. Koen, ga jij nog deze playlist winnen? Ja, je moet even je bek houden, jongen. Kut Brabant. Oké. Maar wel leuk dat de Brabander zijn eigen playlist vindt. Ik heb zeker geoefend. Ja. De Brabant playlist. Ja, ik heb deze gemaakt, jongen. Maar dan niet met Pascal ook, maar met... Waarom heb ik niet genoeg snelheid voor die... Andere Brabanders, Matthijs. Godver, ik tiefd ook weer. Met Matthijs. Moet je hier doen, Rob? Gas geven? Ik heb geen idee. Ik zat er net onder, dus waarom? Net was ik niet goed. Oh, nu wel. Nou, ja, gefinished. Oh. Hatsa, ik ook. Nou, ik kan mijn controle neerleggen. Nee, je kan nog halen, Koen. Leuk. Je kan nog halen, kom op. Ja, je moet je bek houden. Hé, hey, jongen, maar dit is een overwinning met overgave. Milo Tantunoop. Milo laatste. Hey, FC Roelie, shout-out naar jou, man. Ja, oh, Rob, hey, Koen, man. Nee, dat Koen, was een avontuur. Stil. Ze komen in de nooit, hè, Koen. Ja, mijn controle deed dat eigenlijk niet, man. Ah, zeker omdat je kapot sloeg, omdat je boos was. Omdat je slecht bent, een tweede bocht. Ja, maar ik ga nu eens even nieuw bestellen bij GameKoning.nl. Kaulo, leuke race! Dislike? Nah, jij snapt er niks van, man. Ik vond het een kut race. Ja, zeg ik eerlijk. Ja, ja! Oh, Milo, Kaulo nu! 15 punten voor ik heb een dubbele punten van Milo! Twee keer zo bedankt voor het kijken, lekker een duimpje omhoog. Dat betekent dat Milo twee keer zo slecht is als ik. Kaulo en bijna drie keer zo slecht als ik! En vier keer zo slecht als... Wauw! Kaulo stoer zijn jullie! Milo, bedankt voor het kijken! Doei!